Waarvan? Wanneer iemand zondigt en ontrouw is aan de Here, en zijn naaste slecht behandelt in iets dat hem toevertrouwd is, of in iets dat hem overhandigd is, of in iets dat met geweld afgenomen is, of wanneer hij zijn naaste onderdrukt heeft, wanneer hij gezondigd heeft en schuldig is, dan moet hij het onderdrukte of aan hem toevertrouwde voorwerp of het verloren voorwerp dat hij gevonden heeft, teruggeven. Leviticus 6:2 en 4. Shalom, geliefde vrienden van de Heer Jezus Christus. De dief negeerde deze belangrijke waarheid: zonde tegen een ander is zonde tegen God, Leviticus 6 vers 2. Waarom? Alle bezittingen in deze wereld en ieder mens behoren toe aan God. Als wij God respecteren, betekent dit dat wij ook respect moeten hebben voor de bezittingen die God aan zijn kinderen heeft toevertrouwd. Mensen die God vrezen en beseffen dat zondigen tegen anderen betekent zondigen tegen God. Dat is een wijs persoon. Ik las het volgende artikel: een dief in New Jersey stal $7.000 aan sieraden, oude munten en contant geld van een weduwe. Alle gestolen spullen waren de resterende bezittingen van haar man. Voordat we de getuigenis in het artikel voortzetten, nodig ik de heer Christian Suharto van Battera Rayawali Nusantara, Baranes, uit om de lofzang op de prachtige familie van de oude, Kiesje, Battera Katsi te vergezellen en de volgende lofzang te zingen: De Heer is mijn herder. Het zal mij niet ontbreken. Hij legde mij neer in het groene grasveld. Hij leidde mij om water te kalmeren. Hij verfrist mijn ziel. Hij leidde mij op het juiste pad, vanwege zijn naam. Ook al loop ik in de vallei van de duisternis. Ik ben niet bang voor gevaar, omdat jij bij mij bent. Uw stok en uw staf, dat is wat mij troost biedt. Hij leidde mij om water te kalmeren. Hij verfrist mijn ziel. Hij leidde mij op het juiste pad, vanwege zijn naam. Ook al loop ik in de vallei van de duisternis. En ik ook zal stil zijn in huis van God lange tijd. Wij vervolgen het getuigenis van de dief. Terwijl de dief zijn gestolen goederen uitzocht, vond hij verschillende enveloppen met daarop de giften van de kerk. Daarin zaten geld dat de vrouw aan God wilde offeren. Zonder eerst de inhoud te bekijken, stopte de dief alles in een andere envelop, schreef er een adres op en stuurde het naar de kerk van de vrouw. Toen de dominee hoorde wat er gebeurd was, zei hij: dit is typerend voor de morele verwarring van deze tijd. Mensen denken dat stelen van weduwen en kinderen normaal is, terwijl stelen van de kerk een verachtelijke daad is. Mogen dit onze geestelijke ogen openen en ons wakker maken, amen. De inspiratiebron voor vandaag: kwaad tegen onze buren, creëert een hek van scheiding tussen ons en God. Padang yang berumput hijau, Dia membimbingku ke air yang tenang, Dia menyegarkan jiwaku, Dia menuntunku ke jalan yang benar. Oleh karena namanya, sekalipun aku berjalan dalam lembah kekelaman, aku tidak takut bahaya, sebab Engkau besertaku. Gadamu dan tongkatmu, itulah yang menghibur aku. Dia membimbingku ke air yang tenang, Dia menyegarkan jiwaku, Dia
yang benar, oleh karena namanya. Sekalipun aku berjalan dalam lembah kekelaman, sekalipun aku berjalan dalam lembah kekelaman. Tuhan adalah gembalaku, takkan kekurangan aku. Dia membaringkan aku di padang yang berumput hijau. Dia membimbingku ke air yang tenang. Dia menyegarkan jiwaku. Dia menuntunku ke jalan yang benar, oleh karena namanya. Sekalipun aku berjalan dalam lembah kekelaman, aku tidak takut bahaya, sebab Engkau besertaku. Gadamu dan tongkatmu, itulah yang menghibur aku. Dia membimbingku ke air yang tenang. Dia menyegarkan jiwaku. Dia menuntunku ke jalan yang benar, oleh karena namanya. Sekalipun aku berjalan dalam lembah kekelaman,